Volgens Dick Advocaat gaan we een geweldig WK meemaken. Deze positieve boodschap had de bondscoach van Curaçao vanochtend tijdens een persconferentie in Noordwijk. Er waren veel pers uit Nederland afgekomen. Ook Carl Ruiter uit Curaçao was erbij aanwezig. Marco Zani Willems was ook aanwezig en namens Extra. En daarmee was er natuurlijk veel aandacht voor de persconferentie. Volgens Dick Advocaat kijkt hij met vertrouwen uit naar het WK. Het halen van de volgende ronde is ons doel. Het is ongekend voor Curaçao. Het leeft enorm. De blijheid van de mensen is zo mooi. Daar kunnen we in Nederland een voorbeeld aan nemen. We kijken er naar uit en gaan een geweldig WK beleven. Aldus Advocaat. Hij zegt dat het inderdaad zware ploegen zijn in de pool van Curaçao. Duitsland, Ecuador en Ivoorkust. Maar amateurploegen kunnen ook van eredivisieploegen winnen. Dus alles is mogelijk. Zo verwezen hij naar een uitschakeling in de beker van een amateurploeg die Ajax verslagen had. En tegelijkertijd blikt hij ook even terug op het vertrek van Fred Rutte en zijn terugkeer als bondscoach. Fred Rutte is zelf opgestapt, dus ik zou niet weten wat het probleem is. Het is een vervelende periode geweest, er is veel gebeurd, het had op een andere manier gekund, maar nu gaan we alles